Goedemorgen. Goedemorgen. Goedemorgen.
We hebben gekeken naar de eerste combinatie. Ja, het geluid is goed aange? Ja, oké. Netjes voorgesteld. Paard in stap, stapt hij goed zuiver in takvol. Zou iets meer overstap mogen hebben. In de draf is hij correct, maar met het verruimen zouden we graag wat meer uit de schouder willen zien. De galop is nog wat gehaast. We zien daar graag wat meer ruggebruik. Op de rechterhand doet hij dat wel iets beter. Paard wel een paard met veel activiteit. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 7, draf 7, galop 6,5, houding en balans 7, souplesse 6,5. Omdat het paard zich de hele proef door toch een beetje vasthoudt in zijn lichaam. Schakelen 6,5, impuls 7,5, totaalscore van 75,5 punt. Dan gaan we straks naar de volgende combinatie kijken. Dat is Oelkjen Wilora met Jelme Chardon.
B1 halve grote volte, daarbij enkele passende stap verruimen. Arbeidsstap. Arbeidsstap. En tussen E en K overgang arbeidsdraf. En tussen E en K overgang arbeidsdraf. AXA grote volte. AXA grote volte. Op de volte tussen X en A arbeidsklop links aanspringen. Op de volte tussen X en A arbeidsklop links aanspringen. BEB grote volte. BEB grote volte. Op de volte tussen E en B enkele sprongen verruimen. Op de volte tussen E en B enkele sprongen verruimen. Tussen M en C overgang arbeidsdraf. Tussen M en C overgang arbeidsdraf. EBE grote volte. Op de volte het paard de hals laten strekken. EBE grote volte. Op de volte het paard de hals laten strekken. Tussen E en K teugels op maat maken. Tussen E en K teugels op maat maken. Tussen K en A overgang arbeidsstap. KA overgang arbeidsstap. FX wenden. FX wenden. En tussen X en G half houden en groepen. Tussen X en G half houden en groepen. Als dat niet luid genoeg was, dan weet ik het ook niet. Ah, dat valt wel mee. Gekeken. Ja, we zijn er. Wij hebben gekeken naar de verrichting van Oekjen Wilora, voorgesteld door Jelmer. Ja, ik val direct met de deur in huis. Het lichaamsgebruik zit een beetje in de weg. We hebben in de stap, heeft hij, doordat hij zich te weinig loslaat in de bovenlijn, heeft hij moeite om de tak te houden. En zet dan vaak ook het voorbeen te snel weg. De draf maakt hij wel houding, maar is met name op de linkerhand vaak ongelijk in het voorbeen. De galop is op zich netjes in de aanleuning, maar daar willen we wat meer opwaarts houden. Maar ook in de galop willen we dat zo'n galopsprong meer rolt en dat hij achter meer door kan springen. Dus dat, in mijn optiek heeft dat toch veel met een stukje souplesse, een stukje losgelatenheid te maken. De stap een 5,5, de draf een 6,5, de galop een 6,5, houding in balans een 7, souplesse een 6, schakelen een 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 70,5. Dan gaan we zo direct door met nummer 3, Simke van der Dulve, voorgesteld door Age Okkema.
Goed, we hebben gekeken naar Simke van Duiven met Age Okkema. Paard wat direct vanaf de binnenkomst al een heel mooi beeld laat zien en ook heel constant daarin is. De hele proef door zou die misschien iets meer op lengte gereden kunnen worden, maar de stap is zuiver. Zou die iets meer door mogen treden, dus wat meer bodem mogen dekken en wel voldoende activiteit daarin. De draf is correct, mooi van de grond, lichtvoetig. Zou ietsje meer uit de schouder mogen komen, maar we waren daar toch wel heel content mee. De galop, correct. Het enige wat we daar wilden over opmerken, dat hij misschien van achteren iets meer zou kunnen doorspringen. Op de linkerhand geeft hij daarin wel een iets mooier beeld. En hij zou wat meer buiging in de sprong mogen hebben in de galop. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stap een 7, draf 7,5, galop 6,5, houding en balans 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7, impuls 7,5, totaalscore van 79 punten. Dan wachten we op de volgende combinatie, dat is Nienke R. van Detgem met Jelle van der Weijden.
Wij hebben gekeken naar de verrichting van Nienke R. van Detgem, voorgesteld door Jelle van der Weijden. Jelle, je hebt hem heel mooi voorgesteld. Daar is dus ons compliment voor. We zien een merrie met veel souplesse in het lichaam. Hele mooie techniek in de benen, zowel in de draf als in de galop. De stap die is actief, maakt een mooie overstap. De draf maakt veel houding, een mooie verruiming. Paard toont veel zwang. En de galop ook een heel mooi grijpend voorbeen. En een heel sterk doorspringend achterbeen. Een puntje van kritiek hebben we wel. Dat is een beetje de aanleuning. Hè. Dat was soms iets rommelig en ook iets scheef. Dus dat is nog een puntje van aandacht. Maar je bent natuurlijk nieuwsgierig naar de punten. De stap 7,5. De draf een 7,5. De galop een 7,5. Houding in balans vanwege de aanleuning een 7. Souplesse een 7,5. Het schakelen een 8. Impuls een 7,5 maakt een totaalscore van 82 punten. Dan zijn we even benieuwd wat onze volgende starter wordt. Nummer 31, maar waar vind ik die? Ja, nummer 31, Queen Rosanna Palermo, voorgesteld door Henk Hammers. Henk, als je zover bent, mag je starten.
Succes!
Goed, we hebben gekeken naar Queen Rosanne Palermo met Henk Hammers. Nou, we hebben genoten van de proef, Henk. Paard met veel activiteit, veel houding. Het enige wat ik er zelf even bij op zou kunnen merken is dat het neusje er soms wat iets meer uit mag. Maar wat betreft de hele proef was het een mooie voorstelling. De stap, die is wat kwetsbaar, vooral in het begin. Later werd het wel iets beter en zou iets meer bodem mogen dekken. De draf is heel lichtvoetig met veel ruimte, een sterk achterbeen, mooi uit de schouder. De galop is ook correct met voldoende sprong. Mist soms een beetje balans, heeft hij daar wat moeite mee. Op de linkerhand heeft hij daar wat tempo nodig, op de rechterhand doet hij dat wel wat makkelijker. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stap een 6, draf 8,5, galop 7, houding en balans 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls 7,5, totaalscore van 80,5 punt. Dan is de volgende combinatie is nummer 6. Saar Nanneke Hanneke van Bon met Ria Hettinga. Ria, als je zover bent, mag je beginnen.
Ja, wij hebben gekeken naar de verrichting van Saar Nanneke Hanna van Bon, voorgesteld door Ria Hettinga. Fijn paard. Het gaf ons wel een iets wisselend beeld. De stap, dan is hij heel consequent vanuit het achterbeen. De eerste stap kon nog iets actiever zijn, maar de tweede en de derde stap pakt hij heel mooi aan. De draf die is heel correct over de benen. Zal nog iets constanter in de aanleuning mogen zijn. Dat gaf nu iets onrustig beeld. En de galop, het linkergalop, fijn gegalopeerd, mooi los door het lichaam. En dan heeft de rechtergalop bleef hij iets strakker en bleef hij dan ook wat hoog in het kruis. Wij hebben dan de volgende cijfers gegeven, want wat ik nog even wil toevoegen, het geheel kon iets vanzelfsprekender zijn. We zien gewoon een paard met ruim voldoende kwaliteit, maar dat maakte even het verschil. Wij hebben de volgende cijfers gegeven: een 7,5 voor de stap, een 7 voor de draf, een 7 voor de galop, een 6,5 voor houding en balans, een 7 voor de souplesse, een 7 voor het schakelen, een 7 voor de impuls, geeft totaal score van 77 punten. Ja. En een schnitzel. Nummer 7, welke hebben we nu? Oké, nu nummer 5. Oké. Hebben we hier de pauze? Wie? Oké. Nummer. Dat is nummer 10. Oké, wij krijgen wat uitvallers in het programma. Nummer 5 is niet aanwezig, nummer 7 gaat niet. Nummer 8 is ook afwezig, dus dan als straks Suzanne het zover heeft, maar door de uitvallers, Suzanne, neem gewoon even je tijd. Dan gaan we vervolgens het programma door met nummer 10. Jenna Eldau, FK, voorgesteld door Suzanne Wind. We wachten totdat deze combinatie het zover heeft.
hebben gekeken naar nummer 10, Jenna Ildau FK met Suzanne. Paard wat mooi actief beeld geeft, de hele proef door. In de stap is hij heel correct en voldoende ruim. De draf is ook correct, maar in mooi opwaarts. Blijft in de gewone draf wat eenvoudig, maar hij verruimt wel ook, als dat gevraagd wordt. De galop is wel gemakkelijk, ook wel bergop, maar zou wat meer door mogen springen en ook wat meer lossigheid mogen tonen. En meer vanuit het achterbeen. Wij hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stap een 7,5, de draf een 7, galop 6,5, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7, totaalscore van 77 punten. Dan is de volgende combinatie nummer 9 met Age Okkema. En dat is Ikje EP. Age, als de baan vrij is mag je beginnen.
Jo, we zijn er. Wij hebben gekeken naar nummer 9, Ikje EP, voorgesteld door Age Okkema. Een opwaarts lopende merrie. Ook wel met een sterk achterbeen, maar we vinden wat hectisch voorbeen erin. De stap die is zuiver. En je geeft wel lengte en ze komt wel op lengte, maar toch laat ze haar lichaam niet los. Houdt een beetje zo'n dansende stap houdt ze onder zich. Dus daar wil we een stukje meer souplesse, een stukje meer losgelatenheid in zien. De draf, ja, dat achterbeen is goed. In de gewone draf blijft ze toch te hectisch in het voorbeen. En heeft zo'n eerste verruiming is ook moeilijk. Tweede verruiming was wel wat beter. Het galop, ja, heeft zo'n goed achterbeen en daar maakt ze in de galop wel meer schoudervrijheid. Dus van de galop hebben we meer gecharmeerd. Het levert de volgende cijfers op. De stap een 6, draf een 6,5, de galop een 7,5, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 7 en de impuls een 7 geeft 75 punten. Dan gaan wij verder met nummer 11. Paulina T. van Schwan, voorgesteld door Merle Veurink. Merle, als de baan vrij is, mag jij starten. Succes.
We hebben gekeken naar Paulina T. van Swan met Merle Veuring. Paard waarvan we denken dat hij wel kwaliteiten heeft, maar de hele proef door toch een wat neerwaarts beeld, wat achter de loodlijn. In de stap is hij wel zuiver met voldoende ruimte en overstap. De draf heeft hij, vooral in het begin had hij wat moeite met het houden van ritme. De tweede keer van het verruimen ging dat wel beter. De galop springt hij heel gemakkelijk aan met veel ruimte, maar het hele beeld blijft wat neerwaarts daarin. Daarin zou hij wat meer tot dragen mogen komen. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 7,5, de draf 6,5, de galop 6,5, houding in balans 6, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 7, totaal score van 73,5 punt. Dan wachten wij op de laatste men-combinatie, nummer 12. Tjitske van de Starking met Age Okkema, maar die is nog niet in de ring, zien we. We wachten even.
Of Chiekje van Star King, voorgesteld door Ergo Okkema. Een imponerende merrie die met veel houding binnenkomt. De stap beginnen die kan wat kwetsbaar zijn. Soms iets moeite om heel goed ritme te houden. We zien ook merendeels dat het wel goed qua ritme is. Hè, maar zal daar nog wat meer overstap in willen zien. De draf heeft veel swing, is heel lichtvoetig, mooie verruiming. De galop op zich is correct, ook al had hij even moeite met het links aan galopperen. Is correct, we zouden nog wel iets meer buiging en sprong verricht willen zien en dat hij in de galop iets meer opwaarts blijft. Maar netjes gereden. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Stap een 6,5, de draf een 8, de galop een 6,5, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7 en de impuls een 7. Maakt een totaalscore van 77 punten. Is er nu even een korte pauze en dan vervolgen om 10:30 het programma met de Ibob onder het zadel.
Ja. Wat dat betreft kom jij volgens mij 24 uur tekort in een dag. Ik zal eens even wat ze hebben gestuurd. Ik moet even kijken, gisteravond. Ik heb het 100%, maar dan wil je nog even bellen. Ian, achter de molen. Shelby Dekker. Ik heb 3 op moeten nemen. Die is niet voor jou. Nee, maar en hoeveel heb je nu brachten? 4. Ja. Dus ja, dat is Ook wel beter. Ja, nou zeker. Ja. Ja. Nou ja, dat moet eerst maar inderdaad. Maar, Wat zei je? Nee, we hadden dit jaar met vorig jaar met Nee, ik moet even iets doorsturen. Maar ik kan niet, vrouwen kunnen 2 dingen tegelijk, maar ik niet. Dus dat was helemaal fijn. Dus ja, we gaan zeker voor een beter. En bij wie is voor jou dan? Wat heb jij nu staan? Zeker. Ja. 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 Geen embryo. Nee. Gewoon, ik heb 2 keer embryo gevoeld. Ja. Ja, het liep wel lekker hoor. Toen had ik een paar weken gestopt. Oh zo. Ja. Maar gewoon even, Nee. Ik heb toen ook geïnterviewd. Wat doe je van binnen? Ja? Ja? Daar had ik een medical gehuurd. Oké. En toen had ik niet thuis Zeker. Hey. Gestald worden. Ja. Zwaar koken nog gekocht, maar dat maakt niet uit. Je moet het dus en dit is zonde. En dan niet vergeten op werk, dat is een soort productieachtig iets doen. Ja. En daar doe je niet. Nee. Het mag elke keer. Het is leuk als je fout iets gesproken. Ja, ik wil eigenlijk gewoon liever alles wat ik heb. Ik wil ook niet dat andere mensen klanten van zijn. Nee. Dat is zelf doen. Ja. Ik heb ook nog 4 zussen. Ja. En dan heb ik mijn gangenmedicijnen. Ja. En meer, dat is de oude versie. Ja. Daarna de tweede. Ja. En die zijn heel goed. Oké. Ja, hè? Ik zie wel eens een filmpje voorbij komen. Ik heb nu de namen niet in mijn hoofd. Ik zie het maar wel eens voorbij zien. Ja, je hebt het gezien. Ah. Oh. Nee. Nee. Ja. Dat is maar net wat je wil, hè? Maar ik ben iemand, Ja. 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 Maar dat betekent dus wel als je weer koffie drinkt. Ja. En dat je dus ook, ja, net zoals dat je ijscream, ja, die vorig jaar ook 2 Oh ja. heel leuk als algemeen Ja. Ja. En je hebt niet zoiets van ik wil dan het avontuur aangaan met zo'n hengst? Dat... nee, want dan heb je een volgende probleem. Dan krijg je een bloedopkomst. Ja. Maar dan gaat het eerst goed. Ja. En nou ja, dan kan je dat Ja. Dat zijn mooie opinies. Oh ja? Ja, of hebben we ook van verkocht. En, nee, maar goed, dat kunnen wij ook niet. Want we kunnen ook geen hengst hebben. Nu de opslag thuis. Maar dat is niet... nou, misschien waar, maar ik weet het niet. Ja, kun je eerst wel eens een keer bij? Nee, wij kunnen dat zelf niet, hoor. Dus die is niet wel eens van... Ja. Zeker. Ja. Ja, nee, maar als je een visie hebt, dan is het natuurlijk helemaal goed. Je hebt gewoon een heel goed idee erbij. Dit is Je hebt ook wel rust, hè, dat je wel de keuzes maakt. Ja. Wij hebben daarin verteld, dat het laatste uitkomt. Nou, en ik moet zeggen dat het niet is. Ja. Als het deels, hè? Ja. Ja, maar ik snap wel heel goed. Je hebt wel een bepaalde visie en een keuze.
afstand gewoon. Ja, weet je, ik ben iemand die dat gewoon wil. Ja. En dat is oké. Maar anderen die maken daar een soort verhaaltje van en ik haal het uit elkaar. En ik ben ook Oh, niet Caron die hoef je ook niet te doen, hè? Nee. Terwijl die Nee. altijd bij mij thuis waren. Dus Je weet hoe het dit is gaat. allemaal toegankelijk. Nou, ik vind het wel heel mooi dat dan met fotografie en het doen. En dat geeft je ook rust. Ja. Wij zijn altijd dan ook, hoe willen we het nou hebben? En dan geeft het ook wel eens, Zo vind ik het ook. geeft het wel altijd de knoop door. Hè? Je, Een keer avonturen. Dus ik had nu bijvoorbeeld Rick van Kammer uit Groningen. ja. En die had ik vorig jaar ook al. Dus ik spreek mezelf af. En ik vorig jaar ook al vrij uitzorg. En ik dacht, wat fantastische foto. Ja. Of bij iemand in de ochtend en die laten we kort uitleggen. Maar er staat soms zoveel niks en maar. Dan staat u ooit op het lichaam hier. Dan staat u ooit op het lichaam staan. Ja. Toekomst. En ik denk, Ja. wat En altijd weer anders. Wat bijvoorbeeld, dan breng je hem bij Tom Timmers. Ja. Die heeft zelfs nog een weet alles. Heel klein. Ja, of Marijke. Ja, Zeker. Anders geen klop te brengen. Die staan er weer anders in. Alles aan. Ja, denk ik ook. Toch? Ja. Maar ja, ook dat, hè. Keuze. Ja. Ik heb nog niet twee vind ik eigenlijk wel prima. Maar het moet niet, we moeten ook niet denken dat het iets is dat een tijd weg verdwijnt. Dus Ja. het blijft scherp. Ja, nee, maar dat is heel goed. En ik hoef niet Dat doe je goed. aangekomen te worden. Nee. Het is helemaal mega Ja, maar dat doe je goed, hoor. ingewikkeld en lastig. Gewoon bij jezelf blijven. Ja, dat is het allerbeste. Ja. Ja, ik vind dat wel mooi. Ja. Dus, en ja, weet je, en het is ook niet automatisch, want ik heb nu een oude. Dus het is niet zo makkelijk. Oh, nee. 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 Daar zou ik ik heb wel bij haar gehoord. Oh. Ja, zo goed wel. Ja, maar. Maar kijk voor lezen. Nee, die is, hoe heet ze, van dochter van Justin, hoe heet ze nog? Die rijdt baan, ja. Het is zelfs achterkant. Oh. Dat is achter. Zo lijkt ze anders. Achterlachen. Nee, die woont niet bij mij. Ja, Ik zie het niet. Zie je die niet? Die oogt aan. Oh, dat heb ik al niet direct. Een beetje rond. Ja. Dus, en Oh. Ik kijk ook naar Je vrouwen. kijkt alsof het een paard is, kijk je ernaar. Ja, ik kijk ook altijd, als de juryleden commentaar hebben over de beenstam, dan kijk ik naar de jury en denk, nou, dat is ook niet best. Ook niet naar het schijnen, nee. Mijn hoofd is wel aan je model doen. Ja. Een beetje toehakken. Ja. Een beetje rondbuiken. Ja. Ja. Er kan wel wat meer spiering op, hè? Ja. De buik. Zie je een zware persoon? Oh. Ik weet niet precies met die benen. Korte beentjes. Nee, gekheid. Ja. Ik wil er ook niet gaan staan. Nog wel een beetje oude hoeren. Ze mogen me wel beoordelen als bijna 60 jaar. Dat is iets goed bewaard. Nou! Ja, dat is toch weer een compliment. Zoiets. Ja. Oh. Ja. Dus volgende maand mag ze het opnieuw proberen. Dat denk ik wel. We hebben er in ieder geval maar weer opgegeven en gaan En is die weerdrachter van Martine? Het is niet echt van Murk. Murks. Nee, dat geeft niet. Ja. Knap dat je alles ook onthoudt. Je interesseert je er wel heel erg voor. Hè? Ja, Dus ik vind het erg leuk. Maar ik vind jullie ook leuk. Dus. Nou, dat is leuk. Jullie leuk Dank je. stel. Toen zag
zoek nu een beetje de gulden middenweg. Dus zo moet je toch ook leren. En wij proberen alles Jo. Wij gaan het programma vervolgen. We beginnen met nummer 17. Iris van het Veelhuis, voorgesteld door Iris Wijnstra. Iris, wat ons betreft mag je starten. Binnenkomen in arbeidskracht. C linkerhand. heel mooi gemaakt. Ja, dus wij hebben het eigenlijk gewoon overgenomen van Leertse ouders. Hè? Van de scholen. Die waren ook C linkerhand. nu 3 jaar. EBE Grote Polder. Nee, die was vlakbij in Franeker. Dat is echt vlakbij het centrum. Dat is 2, 3, 4 kilometer. En op de polder tussen E en B overgang arbeidsstap. Over het station. En ja, de jaren 30. En dat was vroeger weer geen ouders geweest. Dus dat is heel mooi gegaan. Ja. Ja. Tussen E en K overgang arbeidsdraf. Ja, wij zijn gewoon rustig aan het leren en een beetje visie ontwikkelen. Wat jij al hebt, dat zijn we ook een beetje naar op zoek. Hoe willen we het hebben? Ja. Weet je, en vroeger, soms dat boek, heel simpel, de dracht. Dus daar zijn we aan het zoeken. Hoe komen we daar ook van wat jij zegt? We willen ook een beetje zelf de keuze maken. Ja, we wisten dan dat. Dat is wel lastig, vind ik hoor. Het zit zo in elkaar verweven. Het is zo vanzelfsprekend. E en K overgang arbeidsdraf. Ja. Je moet het echt doorbreken. F ik haak een hand veranderen en een draf verruimen. Ja. Ja. C slangen folder met 3 boven. Wat vindt u belangrijk? Nee, dat vind ik wel heel leuk hoe je dat zegt. Want daar zijn we wel een beetje mee bezig. Hoe willen we dat ontwikkelen? Ja, wat dat betreft zijn jullie natuurlijk een stuk jonger daarin. Ja. Nou, gaat het al goed dan? Dat 40 is Geert en ik ben 37. Ja, dat zou je niet zeggen. Zou je niet zeggen, toch? Ik heb niks geleden, maar dat durf ik niet te zeggen. Maar je ziet er nog heel strak uit. En hebben jullie kinderen? Nee, nog niet. Nee. Dat is wel ook nog plan. Ja, eigenlijk wel. Ja. A ik grote folder. En op de folder tussen X en A arbeidsgelok recht aanspringen. Dat is nu al 4 jaar geleden. 8 jaar geleden. Ja. Overgaan van het boerderij. Ja. Nog 4, 5 beurtjes terug. Geert, die is ook boer. Nee, nou ja, niet meer melkvee. EBE grote folder. En op de folder tussen B en E enkele sprongen verruimen. Dus daar hadden we allemaal opgebouwd toen. Dus ook voor anderen dan? Ja, voor haar eigen. Die doet het niet zichzelf. Maar die heeft het altijd bij het gebrek. Tussen H en C overgang arbeidsdraf. We hebben de enters vaak. Enters van hen en ook wel supplement. En ook wel bij haar weer. Misschien dat het geen van mij is. En ik schaap een hand veranderen en een draf verruimen. Stonden ze bij Jan Sieberen? Weet ik dat bij waarschijnlijk bij Jan Sieberen. Die komen misschien bij ons. En er staan ook 2 van ons erbij. Bij u. Ik hoop dat ze weer terugkomen. FNV overgang arbeidsdraf. Oké, nou, als de lijst BE halve grote folder, daarbij enkele passende stap verruimen. Dus het is nog wel een boerderij. Ja. En we hebben ook nog jongvee. En schaapjes. We werken er beide ook naast. Dus het is ook wel, het is wel te doen. Nee, E arbeidsstap en tussen E en K overgang arbeidsdraf. Dus oudsher uit het transport, maar we maken ook onze eigen woningen, een wandenfabriek. Ja. En zelfvergreend, binnen van het eigen zelfvergreend uit zee, de Deenwater. En waar zit dat? Zit de tuin. AIK grote folder. Op de folder tussen X en A arbeidsblad links aanspringen. Nu 28 uur. Daar is ook genoeg te doen. Een beetje de balans zoeken. Weet je, er is gewoon best wel veel gebeurd. Dus ik probeer nu steeds meer keuzes te maken om een beetje VEB grote folder en op de folder tussen E en B enkele sprongen verruimen. Los van familieomstandigheden. Ja, ook dat. Ja, verwachtingen inderdaad wat je zegt. Wat meer, wat willen we nu zelf? Ik vind het wel leuk, wat past ons.
flexibel met thuis, dus dat is wel fijn. Het is niet altijd even uitdagend meer. Maar ja, ik kom niet met thuis, is wel fijn dat het gewoon dat werk erbij heeft. Ik ga 's middags wel naar huis en 's avonds weer administratie. Dan wist ik het wel een beetje aan. Het werkt ook niet meer full zijn, 4 dagen. Maar uiteindelijk gun ik hem ook dat hij weer ietsje minder gaat werken en dat we gewoon op de boerderij steeds meer uit kunnen halen. Want dat, dat proces, wat is er eerder, ik heb bedrijf, je moet wel eerst ruimte maken voordat je kan ondernemen. Het gaat niet andersom, tenminste daar ben ik wel van overtuigd. Alles wat je er een beetje bij doet, Ja. dan heb je ook, je moet er ook focus op hebben. Ja. En waar je focus op hebt, Ja, waar dat je energie op in hebt. En doe je het te breed, dan loopt eigenlijk die energie te veel weg. Dus je kan geen momentum focus. opbouwen. Dat is wel een beetje het proces waar we nu weer in zitten. En die broers en zussen, die hadden geen belangstelling voor de boerderij. Nee, in principe niet. Nee. Dat was ook altijd wel bekend en zou anders gewoon doen worden. Ja. Maar toen vader ziek werd, toen werd het allemaal anders. En zijn vader had hij heel goed. Ik wijs jou, maar ik even voor je. Nee, dus hij heeft eigenlijk altijd 2 of 3 ladies gehad. Verkocht dan ook wel wat inderdaad. Wij hebben er nu 5, dus het is eigenlijk... Ja. We hebben eigenlijk zelf nog 4 bochten, dus we moeten ook echt wat verkopen. Ja. Maar ja, het is ook weer een proces. Ik vind het toch altijd ook wel een mooi gezicht. Ja, de nenwagen is een nenwagen, maar ik vind het ook altijd wel. Ik heb hier meer idee bij. Zelf. Ja. Ik denk wel zo'n stuk nodig. Zo, nummer 1 is geweest Iris. Met Iris van het Veldhuis. Nou, als dit de toon is die is gezet, dan hebben we gewoon een heel goed begin. Ja, we hebben gewoon heel aansprekend beeld gezien. Hè, mooie type merrie. Veel go erin, veel looplust. Mooie open aanleuning, daar wil ik toch ook even iets van zeggen. Want het gaf gewoon een heel mooi, vriendelijk beeld om naar te kijken. En ook een blij beeld. Stap is correct. We vinden het is goed in de tak, maar we vinden het iets gehaast. De draf mooi lichtvoetig, blijft goed opwaarts. De verruiming zal iets meer zweefmoment willen tonen als we gaan zeuren. De glop vonden wij het mooiste. Goed opwaarts, mooi vanuit de schof naar boven en goed onderspringend achterbeen. Nou de punten. Stap een 7. Draf een 7,5. Galop een 8. Houding in balans een 8. Souplesse 7,5. Schakelen 7,5. Impuls een 7,5. Geeft een totaalscore van 83,5. Gefeliciteerd. Wij gaan dan verder met... Even, ja. Wij gaan verder met nummer 14. Even een blad doen. Dat is Zwaan van de Lege Geaan. Van Lege Geen. Ja jongens, mijn Fries is nog niet zo best. Voorgesteld door Jelmer Ketelaar. Jelmer, als de baan vrij is, mag je starten. En die zie je nog zoveel. Ja. Zoveel. Kijk, als ik in één keer zou fokken echt op de sportfiets. Ik heb wel goede stappers, maar ik heb
zusje van de model. Het is wel echt een leuk paard. EB1 grote volte. En op de volte tussen B en E enkele sprongen verruimen. Ik vind het zo lastig. Er komen nog 2 Trentenezen aan, die hebben we nog in plan van ons. Maar heb je die te koop? Tussen H en C overgang arbeidsdraf. En XK van hand veranderen en de draf verruimen. Oké. Ja. Ja. Nee, het is wel een apart manier. Zeker. Ja. Tussen F en B overgang arbeidsdraf. Ja, is goed. Ja? Ja. Nou, we hebben het ook wel eens geprobeerd één te verkopen, maar dat was een te kleinere merrie. En dat vinden ze gewoon helemaal niet interessant. Iedereen wil grote, mooie. B1 halve grote volte, daarbij enkele passen de stap verruimen. Ja, groeit ook nog wel. Ze is nu nog 4 jaar. Is ook wel echt hetzelfde. Het is beleerd. Ja, we gaan er straks. Ik heb wel iemand dus die nu één keer geweest is. Dat klinkt wel goed. Gaan we ook even proberen met E zingen. Maar die blijft arbeidsdraf nu tussen toch wel 1 aan K het overgang arbeidsdraf. Dus die voelen elkaar wel beleerd op het zadel, maar minder verleden. Het is geloof groot. Het is geloof groot. Ja. En ja, groen wordt ze wel, alleen ze heeft dat nog AXA grote volte. Op de volte tussen X en A arbeidsglok links aanspringen. BEB grote Ja, ik volte vind het op altijd de wel volte spannend om tussen het E en B enkele sprongen verruimen. buitenlandreacties in de houtmoed gewoon. Het liefst blijven ze natuurlijk in de buurt. Maar als zo'n merrie, ja, je wilt wel. Ja, maar de moeder is model en als het zou goed zijn dat het gewoon. Tussen S en C overgang arbeidsdraf. Ja. EB1 grote volte op de voltepaad de hals laten strekken. Ja, dat is ook wel een beetje wat wij het liefst als Tussen E en K de teugels op maat maken. En tussen K en A overgang arbeidsstap. Daar wordt u niet blij van hoor. E en K de teugels op maat maken tussen K en A overgang arbeidsstap. Wil je dat zelf niet doen? Is dat niet wat voor jou? FX wenden en tussen X en Dat je E die maakt. handhouden Ja, op voeren. Betrokken. Ja. Weet je, ik zeg ook dat ze wel. Nee, maar ik vind het waar. Klopt. Ik kan geen poot krijgen of zo tijdens de sport. Ja, weet je, dat is. Of, maar ja, dat is dat ik ook. Jammer. Ja. Marien. Ja. En het gaat allemaal goed. Van het iets wat we wel maken. Ja. We hebben gekeken naar nummer 14, Zwaan van de Lege Gen, met Jelmer. Netjes voorgesteld. In de stap, en dat is gelijk meteen misschien wel zijn beste gang, wat we hebben kunnen zien. Stapt goed uit de schouder met voldoende ruimte. In de draf heeft hij soms wat een hoog ritme en zou hij iets meer uit de schouder mogen komen. En wat meer ruimte pakken daarin. De galop is correct, maar mag wat meer bergop. Op de rechterhand doet hij dat iets beter. Tempo ligt daarin soms ook nog wat aan de hoge kant. We zien graag dat hij wat meer vanuit het achterbeen dan gaat doorspringen, ook in de galop. En het hele beeld daarin een beetje.
We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 7,5, draf 6,5, galop 6,5, houding en balans 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, totaalscore van 75 punten. Dan is de volgende combinatie nummer 22. Eén blaadje verder. Dat is Jils van Stal de Bergmeer met Lisette Westerbeek. Als de baan vrij is, Lisette, mag je straks beginnen.
snel natuurlijk. Hè? Je Ja. kunt snel in dat stuk lopen. Ja, ja. Wat maakt dat die beslissing En neemt. ik kan ook ouder. Henk Kostner. Nou, niet meer, maar die heeft altijd voor een onderzoek. Ja. Ja. Ja, die heeft ook niet die achtergrond. Maar dit is niet genoeg, hè? Zulke mensen. Nee, maar ja, Want ergens, ik weet helemaal niet meer waarom nu wel weer niks is. ik ook niet precies. Nee. Nee, maar dat is wel, maar het is echt beroofd voor de 100% en ook wat we van bedrijfsleven ook weten. Ja, maar dat is nog niet succesvol. Die praktische kant is niet succesvol. Oh, dit is de oude. Wij hebben gekeken naar Jills van Stal de Berkmeer. Lisette. Je hebt het ons een beetje moeilijk gemaakt. Dus we moesten nog eens even vergaderen over wat we ermee doen. Waarom is het moeilijk? Dat je hem soms akelig kort in de hals hebt, als ik gewoon eerlijk mag zijn. En het is, de draf, die heb je heel kort in de hals. En dat mist dan ook een stukje draagkracht in de draf. En dan moet hij een verruiming, hij verruimt wel iets, maar dan mist een stukje draagkracht. Komt ook geen zweefmoment, dan gaat hij wat meer versnellen. Terwijl dat hij wel een goed trit in het achterbeen heeft. En de stap, hij kan goed, of zij, kan goed stappen. Maar daar is voor jou nog winst te halen als jij meer links in de bovenlijn gaat rijden. En als je zegt, nou, ik leg gewoon die hals meer uit, dan zal die merrie echt nog veel meer overstap laten zien. De galop die gaat gemakkelijk, is meer bergop. En daar toont zij dan wel meer draagkracht. En dan zie je ook dat de aanleuning wat mooier wordt. In de galop was zij het mooiste qua aanleuning links in de hals. Maar dat de merrie kwaliteiten hebben, daar zijn we wel van overtuigd. Dus, cijfers. Stap een 7. Draf een 6,5. Galop een 7,5. Houding en balans een 7. Souplesse een 7.
Schakelen 7, impulsen 7 geeft een totaalscore van 77 punten. Dan gaan wij verder met nummer 23, Mente ADV, voorgesteld door Christina Dijkstra. Christina, als de baan vrij is, mag jij starten. Succes. AXC binnenkomen in de arbeidskracht. AXC binnenkomen in de arbeidskracht. C, linkerhand. AXC binnenkomen arbeidskracht. C, linkerhand. C, linkerhand. EBE, grote volte. EBE, grote volte. Op de volte tussen E en B, overgang arbeidsstap. Tussen E en B, overgang arbeidsstap. Tussen E en K, overgang arbeidskracht. Tussen E en K, overgang arbeidskracht. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. FXH van hand veranderen, draf verruimen. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. AXA grote volte. AXA grote volte. Op de volte tussen X en A, arbeidskolom rechts. Op de volte tussen X en A, arbeidskolom rechts. EBE grote volte. EBE grote volte. Op de volte tussen B en E, enkele sprongen verruimen. Op de volte tussen B en E, enkele sprongen verruimen. Tussen H en C, overgang arbeidskracht. Tussen H en C, overgang arbeidskracht. FXK van hand veranderen en de draf verruimen. FXK van hand veranderen, draf verruimen. FNB, overgang arbeidsstap. FNB, overgang arbeidsstap. DE, halve grote volte, daarbij enkele toepassende stap verruimen. DE, halve grote volte, daarbij enkele passende stap verruimen. E, arbeidsstap. E, arbeidsstap. Tussen E en K, overgang arbeidskracht. Tussen E en K, overgang arbeidskracht.
ook niet. De naam is wel bekend, zeker. Goed, we hebben gekeken naar Mente ADV met Christina Dijkstra. Heel netjes voorgesteld. Een heel mooi constant beeld. De hele proef door zouden we eigenlijk graag willen zien dat het paard wat meer tot dragen komt. Maar daartoe mist hij nog een beetje de kracht op dit moment, denken wij. De stap is zuiver en voldoende ruimte. Vooral in het begin van de proef. Later werd het iets minder, maar goed, we zijn daar wel positief over. De draf is correct, maar mist wat ruimte doordat hij soms wat te gehaast loopt. De galop is ook correct en mooi bergop. Misschien wel een van de beste gangen, maar... En daarin is hij ook bergopwaarts en voldoende balans. Wij hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stap een 7, draf 6,5. Mede doordat het beeld soms wat gehaast is. De galop een 7, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 7, een totaalscore van 75,5 punt. Dan gaan we zo meteen naar de volgende combinatie, dat is nummer 13. Dat is Stef van de Fieldhuis. En die wordt gereden door Iris Wijnstra. Als de baan vrij is, mag je straks beginnen. Succes! Zich niet zo laten zien als dat hij kan. Ze rijdt wel met
Dan een beetje hij. En ik wil het wel schrijven. En die heeft een andere. Dus 1K overgang arbeidsdraf. Dat zit dan nog iets goed tekst. En zaken. En als je hem eraan gaat rijden, dan moet je het wel weten. Dan kan je natuurlijk wel doen. Ja. Dan gezien dat er dan meteen als er even brullen is, hoofd je eruit, teenriem erbij, schat pakken, touw eraan en ze vond het hartstikke eng. Ja. De paard heeft wel nodig en duidelijk, echt ook lekker. Doorheen. 2 slangenpolten met 3 bogen. Beste onderwijs? Nou, dan word je bang van. Ah, hartstikke mooi. Prima. Het rent wat in, ja, maar door elkaar allemaal iets zat. Nou, dat wisten, hè, maar ze zeiden het rent wel iets in. Het stiert nergens niet. Maar het kan een kwartiertje wijzen, maar meer niet. Ja, dat is net zo. Moment. Ja, mooi. Akkoord op. Tot straks. Allemaal rijden. Hoi. 1K grote Hij polten. doet zijn rondje en dat lijkt wel mooi, Op maar de dit polten niet. tussen X en A arbeidsblok rechts aanspringen. Ja, niet helemaal. Je bent je 6. Maar dat hangt dan weer op zit potentieel. 1BE grote polten. Op de polten tussen B en E enkele sprongen verruimen. Dat is echt een glaadje. Tussen H en C overgang arbeidsdraf. Beter kan je niet wensen. H en C overgang arbeidsdraf. MXK van hand veranderen en de draf verruimen. Ja, Jameson heette die toen. Ja. Van Ganing gaan staan. F en B overgang arbeidsdraf. Als ik een KVS het dan deelde, dan kwam de naam er wel bij te staan. F en B arbeidsdraf. BE handen grote polten, daarbij enkele passende stap verruimen. Maar is die wel door alle dranknamen heen? Zou je wel zeggen? Succes, hè? Hij houdt nu wel voor een dranknaam. Het was elke keer een thema, maar nu wist hij al jaren. Die wist hij nou. Ja. E arbeidsstraf en tussen E en K overgang arbeidsstraf. Ja, wel heel veel speciale ervaring. Maar ook sport, hè? David wel. AXA grote polten. Op de polten tussen X en A arbeidsblok links aanspringen. DEB grote polten en op de polten tussen E en B enkele sprongen verruimen. Wel lekker sportpaardjes allemaal, hè? En daar komt de zin in, dus al hier een half uur, dus dan niet meer drinken. Ja. Dus M en C overgang arbeidsstraf. Dat is wel een mooi, hè? Ja. Maar iets sterker is zijn benen nog. Ja. M en C arbeidsstraf. EBE grote polten en op de polten paard de hals laten strekken. Verkoop is iets van. Is dat gaat veranderen? Tussen E en K de teugels op maat maken. En tussen K en A overgang arbeidsstap. FX wenden en tussen X en G halt houden en groeven. Ze zijn heel mooi locatie. Ik vind het wel leuk op de congressen, evenementen, ja, zie dat. Ja, dan zie je het wel
Mooi Iris, prachtig, meisje. Hij is zo lenig. Ja, dus ik al wel actief. Nou, dat had ik juist. Ik kreeg ik nog een foto van die. Ja? Nummer 13, Stef van Veldhuis, Iris. Nou, we gaan niet meer zeggen dat nummer 13 een ongeluksgetal is. Heel stoer paard, veel houding. Zo even bij langslopen. Hij stapt goed in de takt, heel consequent vanuit het achterbeen. De draf die is heel krachtig, opwaarts, hele mooie verruimingen. Met een sterk onderkomend achterbeen, veel schoudervrijheid. De galop heeft heel veel afdruk en ruimte, is ook goed bergop. Puntje van kritiek, rechts werd hij misschien, nou, had hij zoveel power dat hij niet helemaal een hele mooie bewegingsafloop had. Toen had hij echt wel zo van, waar moet ik een keer met mijn voorbeen heen? In de galop, ja. De linker galop vond we wat meer rust uitstralen. En weet je, hij kan gewoon heel goed galopperen, maar ik zeg ook een klein puntje van kritiek voor die rechter galop, mocht hij een mooie bewegingsafloop in het voorbeen houden, hebben we een half puntje vooraf getrokken. Maar dan nog blijft er genoeg over. Een 7,5 voor de stap, een 8 voor de draf, een 7,5 voor de galop, een 8 voor de houding en balans, een 7,5 voor de souplesse, een 8 voor het schakelen, een 8 voor de impuls geeft 85,5. Dan gaan we door met nummer 16. Lieke van Tsau, voorgesteld door Diana Hospes Posma. Diana, als de baan straks vrij is, mag jij starten. Heel veel succes.
meneer van de... Ja, hè? Even nummer 16, Diana Hospes, even in overleg besloten om de proef te beëindigen, gezien wij het paard toch achter onregelmatig vonden lopen. Dus we wachten even totdat nummer 17, 18, dat die zover is om te starten. En dat onze Ito weer terug is. Dus nummer 18 komt al binnen. Nienke Afke, MD van Schutterlaan. Voorgesteld door Ludo van der Weijden. Ludo, als Ito terug is, mag je starten. Succes. Even een momentje hoor. We missen een jury. Oh, komt eraan. Oké.
Ja, we hebben gekeken naar nummer 18, Nienke Afke MD van de Squatterland met Ludo. Ja, best een beetje moeilijk om te beoordelen, omdat het paard eigenlijk in de hele proef door een beetje de kracht mist. De stap, in het begin wat kwetsbaar. Ja, twijfelden we even of hij wel zuiver was. Later werd dat wel wat beter. In de draf dan mist hij ook de kracht en zou hij wat meer tot dragen moeten komen. De galop op zich correct qua tact en zuiverheid, maar op de voorhand zou hij wat meer mogen onderspringen en ook tot dragen komen. Ook daarin heeft hij wat een hoog tempo nodig om in galop te blijven. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 6, draf 6,5, galop 6, houding balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, totaal scoren van 70 punten. Dan is de volgende combinatie nummer 19, Memory K met Helene de Haas. Als de baan vrij is, Helene, mag je beginnen. A, C, binnenkomen in arbeidsdraf, C, linkerhand.
Nummer 19. Memory K, voorgesteld door Helene de Haas. Helene, dit was nou echt een hele vriendelijk beeld. Heel mooi in balans voorgesteld. Heel goed je paard in waarde gelaten. Ja, balans is een grote woord wat jij deze proef hebt gedaan. In de stap, draf, galop. Heel mooi in balans. Het straalt rust uit en toch is het actief. Hebben we wat te zeuren? Ja. Hij mag overal iets sterker in worden. Hij kan nog iets meer gedragender. Wil het spectaculairder? Ik denk nee, het is spectaculair doordat jij het zo mooi, vriendelijk en in balans hebt voorgesteld. Dus daarvoor een groot compliment. Cijfers. Stap een 7. Draf een 7. Galop een 8. Nee, sorry, excuses. Een 6. Nee, hoog geen 6. Een 7. 7 voor de galop. Houding in balans, daar hebben we die 8 voor. Omdat zo mooi voorgesteld. Iedere pas hetzelfde. Iedere houding bleef hetzelfde. Souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 7. Geeft een totaal score van 79 punten. Mooi. Wij gaan weer verder. We gaan weer een rondje Iris doen, begreep ik. Nummer 21, Sietske van de West-Friesenhof. Voorgesteld door Iris Wijnstra. Iris, als de baan vrij is, mag je starten. AXC, binnenkomen in de arbeidsdraf. C linkerhand. C
Goed, we hebben gekeken naar nummer 21, Sieske van de West-Friesenhof met Iris Wijnstra. Ja, bij binnenkomst een paard met heel veel go. Hè. Hoef je niet aan te sporen, gaat vanzelf. De stap is zuiver. In het begin was hij wat gehaast, later werd het wel beter en ook voldoende ruim. De draf is correct. Voldoende ruimte en schoudervrijheid. De galop ook correct met voldoende sprong, maar soms wat gehaast. En daardoor mist hij dan ook wel wat balans. En wordt hij wat hectisch in het voorbeen. Wij hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stap een 7,5, draf 7, galop 6,5, houding en balans 7, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 7,5, totaalscore van 77 punten. Dan is de volgende combinatie nummer 24, Nienke van de Attersweg met Hermine Holweda. Als de baan straks vrij is, Hermine, mag je beginnen.
Nummer 24, Nienke van Attersweg, voorgesteld door Hermine Hoda. Ik kreeg even een beetje een moeilijke start, Hermine, want we hoorden ook wat gillende kinderen hier achter de jurywagen. Dus dat gaf hem toch even een stukje spanning mee, waar je vandaag wat mee te dealen had. De stap is goed, is goed in de takt, is actief. Mag iets losgelaten, maar alles wat deze kant op moest, dacht hij toch nog dat die spoken achter de wagen zaten. De draf heeft een stukje zwong, geeft ook een verruiming, maar in de verruiming zorgt dat achterbeen nog iets meer onder de massa willen houden. En dan, hij hield zich ook toch iets strak in de bovenlijn. De galop gaat heel gemakkelijk. Heel mooi achterbeen, heel beheerst tempo en dan toch zoveel ruimte, zoveel gedragenheid. Dat is echt goed. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Een 7 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 8 voor de galop, een 7 voor houding en balans, een 6,5 voor de souplesse, een 7 voor het schakelen, een 7 voor de impuls, geeft een totaalscore van 77,5. Dan gaan wij verder met nummer 25. Ietsjes van de Atterweg, kon familie zijn zeg. Even mededeling dat we even hierna even een hele korte plaspauze hebben. Even gauw naar het toilet heen en weer. Dus even voor nummer 26, even 5 minuutjes laten starten. Klanne, heel veel succes. De baan is voor jou. Jo. Als we het even anders doen, halen wij nu even een plaspauze. Kan jij een andere beugel regelen? Yes? Oké. Lekker kaasbroodje, meid.
We hebben gekeken naar ietsje van de Attersweg met Kiana Plantinga. Op zich een goed beeld. De hele proef, wat we een beetje missen is dat het paard net iets meer vanuit de achterhand, vanuit de achterbeen wat meer kracht toont. En daardoor ook in alle gangen ja, iets beter naar voren komt. De stap is wel heel correct met voldoende ruimte. En ook een mooi cijfer op kunnen geven. De draf is correct, maar wat op de voorhand en dan blijft hij wat hoog in het kruis. En datzelfde zien we eigenlijk ook in de galop. Zou hij wat meer mogen springen. Hij springt wel heel gemakkelijk aan. Het beeld op zich is wel goed, maar zou wat meer onder mogen springen. En dan wordt het beeld ook wat anders. De stap hebben wij een 7,5 op kunnen geven. De draf een 6,5. De galop een 6. Houding en balans 7. Souplesse 6,5. Schakelen 6,5. Impuls een 7. Totaal scoren 74 punten. Dan gaan we zo meteen naar de volgende combinatie. Dat is nummer 26. Dat is Cialda met Ludo van der Weijden. Ludo, als de baan vrij is, mag je beginnen.
Nummer 26. Cialda, voorgesteld door Ludo van der Weijden. Pittige dame, Ludo. Hè? Mary heel fris door de baan. Heeft in al de gangen heel veel go. Blijft, ondanks soms dat we zeggen, ze heeft iets te veel go, steeds op een hele goede manier lopen. Blijft altijd bergop. Het achterbeen blijft iedere keer heel goed aansluiten. En de stap die is zuiver, is actief, heeft veel ruimte. Maar de punten die we vandaag geven, vinden we passend bij dit paard. Maar we weten dat er ook nog echt wel ruimte is voor meer. Dat wil ik even noemen. Van het draf, die is mooi. Mooie techniek in de benen. Lichtvoetig, goed achterbeen, laat mooie verruiming zien. En de galop die blijft opwaarts, ondanks dat het tempo nog aan de hoge kant ligt. Hè. Dan krijg je er iets meer rust in, krijg je nog meer gedragenheid. En dat is in de stap ook. Hè. Als je straks in de stap die half nog eens meer kan uitleggen, dan zit daar echt nog een stukje ruimte voor verbetering in. Maar de cijfers, ik denk dat je er wel blij van wordt. Een 7,5 voor de stap, een 7,5 voor de draf, een 7 voor de galop, een 7 voor houding en balans, een 7 voor de souplesse, 7 voor het schakelen, een 7,5 voor de impuls, geeft een totaalscore van 79,5. Wij gaan verder met nummer 28. Yieldau, voorgesteld door Barbara Born. Barbara, als de baan straks vrij is, mag je starten. AXC binnenkomen arbeidsdraf. C linkerhand. AXC binnenkomen
Goed, we hebben gekeken naar Yildo met Barbara Born. Paard wat de hele proef door wel voldoende houding heeft, maar we zien toch liever het hele beeld wat meer opwaarts. Dat heeft te maken met dat de achterhand er iets meer onder zou mogen komen, iets meer aan mag sluiten met het achterbeen. En dat zien we de hele proef een beetje door. De stap is voldoende zuiver, maar mist wat ruimte, mist wat lichaamsgebruik. De draf is correct, verruimt ook goed. Ook daarin iets op de voorhand en dat heeft ook weer te maken met het aansluiten van het achterbeen. Blijft dat achter de massa. De galop heeft voldoende sprong met ook veel ruimte, maar ook hier hetzelfde beeld een beetje. En daardoor zouden we het graag wat meer bergop willen zien ook. De stap een 6, de draf een 6,5. De galop 6,5. Houding en balans 6,5. Souplesse 7. Schakelen 6,5. Impuls 7. Een totaalscore van 71,5 punt. Dan de volgende combinatie is nummer 29. Jet van het Lansing met Amber Hogeveen. Als de baan vrij is, Amber, dan mag je beginnen.
29. Jet van het Lansing. Gereden door Amber Hogeveen. Amber, vond jij het spannend? Tenminste, die indruk hadden wij een beetje. En we zo naar je snoet keken. Dan denk ik, oh, die zit heel geconcentreerd en spannend. Wat wij zagen. Een actief paard. Constant mooi opwaarts beeld. De stap is zuiver actief. Mag nog wat meer overstap tonen. De draf heb je mooi in balans voorgesteld met mooie verruimingen. De galop geeft ook een heel mooi opwaarts beeld. Hele mooie overgangen. Het aangalopperen gaat hij echt goed zitten. En springt dan meteen mooi opwaarts. En we zien in de hele galop een heel mooi actief onderspringend achterbeen. Dus wij hebben cijfers gegeven. Stap 6,5. De draf een 7. De galop een 7,5. Houding en balans een 7. Souplesse een 7. Schakelen een 7. Impuls een 7. 77 punten. Gefeliciteerd, voor mij heb je de fanclub mee. Wij gaan verder met nummer 30. Nou, Lisette, gelukkig reageert hij van jou er niet te veel op. Wij gaan verder met Tira van, weer een moeilijk woord, Reugers. Nou ja, die dus. Hè? Jij mag starten. Veel succes.
Wij hebben gekeken naar nummer 30. Tira van de Rugergaard met Lisette Westerbeek. Ja, dat was even genieten voor ons. En waarom was het genieten? Ja, een paard met veel go, een paard met een hele mooie houding. Veel veer, gedragenheid, veel souplesse. Het enige wat we kunnen opmerken is dat de bewegingsafloop van het voorbeen, van het linkervoorbeen met name, ja, iets afwijkend is. De stap is wel correct en zuiver, maar zou wat meer door het lichaam mogen gaan en wat meer bodem daarin nemen. En wat lossigheid. De draf is heel correct, met heel veel ruimte, bergop, een prachtig mooi beeld. Genieten is dat, om dat te zien. De galop is ook correct, goed op het achterbeen, kan daarin ook goed schakelen. Kan heel gemakkelijk verzamelen. Heeft natuurlijk ook met de leeftijd van de paard te maken. Is al wat verder dan de wat jongere paarden, maar ja, daarin ook een goede gang aan laten zien. De volgende cijfers. De stap een 6, de draf een 9. Nou, het cijfer zegt genoeg, denk ik. De galop een 8, houding 8, souplesse 7,5. De schakelen een 8,5, impuls een 8, een totaalscore van 86 punten. Gefeliciteerd. De volgende combinatie is nummer 20. Dat is Menke Xara van Wijnen met Sharon Verzaal. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. Op de volte tussen E en B overgang arbeidsstap. Tussen E en B overgang arbeidsstap. Tussen E en K overgang arbeidsdraf. Tussen E en K overgang arbeidsdraf. EK overgang arbeidsdraf. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. FXH van hand veranderen en de draf verruimen.
slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. AXA grote volte. AXA grote volte. Tussen X en A galop rechts. Tussen X en A galop rechts. XA galop rechts. EBE grote volte. Tussen B en E verruimen. EBE grote volte. Tussen B en E verruimen. HC overgang arbeidsdraf. HC overgang arbeidsdraf. MXK van hand veranderen en de draf verruimen. MXK van hand veranderen, draf verruimen. FB overgang arbeidsstap. FB overgang arbeidsstap. BE halve volte daarbij de stap verruimen. FB overgang stap. BE halve volte daarbij stap verruimen. BE verruimen. E arbeidsstap. E arbeidsstap. Tussen E en K overgang draf. E arbeidsstap. Tussen E en K overgang draf. AXA grote volte. AXA grote volte. Tussen X en A galop links. Tussen X en A galop links. XA galop links. BEB grote volte. BEB grote volte. Tussen E en B verruimen. BEB grote volte. Tussen E en B verruimen. MC overgang draf. MC overgang draf. MC overgang draf. EBE grote volte, op de volte de hals laten strekken. EBE grote volte, op de volte de hals laten strekken. Tussen E en K teugels op maat. Tussen E en K teugels op maat. KA overgang arbeidsstap. KA overgang arbeidsstap. EK teugels op maat. KA overgang arbeidsstap. FX wenden. FX wenden. X en G halt houden en groeten.
klein verschil is tussen de verruiming. Wij hebben gekeken naar nummer 20, Minke Xara van Wijnen, voorgesteld door Sharon Verzaal. Sharon, onze complimenten hoe sympathiek jij je paard hebt voorgesteld. Onze algemene conclusie is wel dat het paard nog moet groeien in kracht. Hè? Met de stap te beginnen, in de stap blijft hij te traag. En daardoor, dat gaat ten koste van zijn zuivere viertakt. Daar wordt de stap heel kwetsbaar van. Als je net wat actiever gaat stappen, zal de stap meteen verbeteren. De draf wil van graag wat meer opwaarts zien. En de verruimingen gaat hij ook versnellen. Dus dat stukje impuls komt ook overal weer in terug. Hè. Zowel in je stapdraf als in de galop. Maar dat heeft ook een stukje kracht van het achterbeen te maken. Want in de galop, dat merk je, jij galopeert aan en dan knikt hij zo aan de voorkant knikt hij weg. En dan komt dat achterbeen, springt dan nog te weinig onder de massa. Zodra jij dat achterbeen wat sterker laat doorspringen in de galop, zal hij aan de voorkant zich groter gaan maken. En dus het totaalbeeld moet wat meer opwaarts. Het paard moet nog groeien in zijn kracht. Je hebt hem gewoon wel keurig in zijn eigen waarde gelaten. En ik moet ook zeggen, jouw halfstrekken, dat was voor een 10. Dat heeft niemand zo netjes gedaan dan jij vandaag. Maar de cijfers die ik eraan moet koppelen, ja, die kan ik helaas nog niet, of kunnen wij, nog niet zo hoog zetten. Door het heel achterbeengebruik. De stap een 5,5, omdat hij toch vaak kwetsbaar is in die stap qua viertakt. De draf een 6, de galop een 6,5, houding in balans een 6,5, souplesse een 6,5, schakelen een 6. Hè, want het komt iedere keer weer terug op het achterbeen en de impuls ook een 6,5. Geeft een totaalscore van 68 punten. Dan gaan wij naar de laatste deelnemer van vandaag. Dat is Hermina van de Klaster, voorgesteld door Hermina Hoverda. Hermina, als de baan vrij is, mag je starten. Succes.
Ik heb geluid. Dat was de laatste combinatie, nummer 32, Harmina met Harmina. Nou, les best is een beetje overdreven, maar we hebben wel genoten van de proef Harmina. Paard met een hele correcte houding, mooi opwaarts, mooi beeld, goed gedragen en vanuit de rust ook de proef gereden. Dat zag er netjes uit. De stap is correct met voldoende ruimte, voldoende bodem ook. De draf is correct mooi vanuit het achterbeen. Misschien doordat hij soms wat te braaf of te voorzichtig gereden werd, dat hij wat foutjes maakte bij het verruimen. Maar we hebben wel gezien dat hij dat kan. De galop is correct, springt heel gemakkelijk aan, bergopwaarts. Maar daar zou hij iets sneller in het achterbeen mogen zijn, wat meer ondertreden. Op de linkerhand deed ze dat wat beter. Maar we hebben wel genoten van de proef en de volgende cijfers kunnen geven. De stap een 7,5, draf 7,5, de galop een 7, houding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7,5, impuls 7, totaal scoren van 80,5 punt. En daarmee gefeliciteerd. Dit was de laatste combinatie. Ik wil mijn collega's naast mij bedanken voor het samenwerking. Ruiters en eigenaars ook bedankt voor het meedoen vandaag. En ook onze gastheer WB Stevels. Dank voor deze dag.